Maar malje ken ik hier, van gewone arbeiders en kasteelheren. Het kweer is overal. Een boek en een computerspul. Gameontwikkelaar Triangle Studios zocht internationale kansen van Grutte Pier. Er wordt nog hard werken aan het computerspul, maar het boek is al klaar. In de Frieske boekhandels lezen zo'n 1000 stiks van Kruis van de Hollander. Ik denk dat het wel een groter bereik heeft. Dus dat het de eerstvolgende stap is om het in het Nederlands over te zetten. En als dat goed erin, dan wil het ook in het Engels beziek. Want ik denk, over de hele wereld heb je wel dit soort verhalen over volkshelden en lokale helden. Ik denk dat een soort mensen Robin Hood er wel in herkennen zullen en King Arthur en neem ze maar op. Jonken het boek is Triangle Studios nog druk dwaande om een distributeur voor het computerspul te vinden. Want ook dat maakt een verhaal oer. Pier gaat langs alle steden en zijn taak is daar om de vijand te verdrijven. Het is enorm universeel. Het is iets wat heel veel mensen gewoon aanspreekt door de manier waarop het verteld wordt. Dus ik denk zeker dat mensen Grutte Pier leuk gaan vinden. Het ontwikkelen van het spultje had het loutere bedrijf al tonnen kosten. Er is hier nog werken en ze al naar Amerika te west om contacten te lezen met distributiebedrijven. Er is al wel interesse, maar er zijn nog geen concrete afspraken. Je bent vaak lang bezig met de ontwikkeling van een game. En je weet pas aan het einde, als het product helemaal af is, of je dat ook terug gaat krijgen. Maar ook door onze ervaring weten we wel, oké, wat zijn het type spel wat mensen leuk vinden om te spelen? Waar zorgen we ermee voor dat we ook ons risico beperkt houden? Het boek dat Joort uitbracht is net het eerste boek over Grutte Pier. Schreeuwer Ate Griepstra denkt toch dat er wel verlet van is. Het is wel een mooi skoffelin dat er wat boeken uitkwamen over hem en vaak dan ik nog in het Nederlands. Wat ik nou dien in het boek is mij opzetten in een soort cameraperspectief aannemen. Wij terug het verhaal vertelden we terug een oor, maar wel niet heel tegen het beam stiert. Het computerspul moet begin takken hier uitgebracht worden.